Size. Kijk die man, ik is dan op een different level. Uit dan nou van ik is op een different level. Nou uit, luister mooi man. Size. Hip hop, bijna aan mijn bloed en hip hop, we gaan dan nou, misschien dan nou mijn brein zo op dan nou. Ik heb hip hop bevind dan nou, toen ik dan nou fokken en mijn diepste is dan nou gewezen dan nou. Als wat ik dan nou begonnen dan om te rap. Als je niet van 16 jaar oud wat ik die ding dala niet. Ik heb ook man, ik ga struggle met depression. Als wat ik dan nou met hip hop, kan je nou bang zeggen, laat het dan nou blij die te keren dan nou gaan. Ik dala dan nou een fucking drill trekken nou. Niet laat ik dan nou praat van drill trekkie. Als ik dan nou die psycho nigga dan nou die pop dat you know man. Maar kijk je man, luister me niet aan maat van ik is op een ander tayo, different tayo dan nou uit dan nou. Say good. Ik heb dan nu die skill van bloody hip-hop, maar wel nog eens niet. Like zoals nog een bloody wijs dan nou wist ik. Ik ga naar een van die daar dan nou bloody wijs man. Vanaf mijn huid is al die afbrengers moet langzaam mijn ops dan nog gaan leeuwen. Langzaam mijn X-beats van ik wario mini van ik stuur mijn motie meer aan mensen motie man. Ik guess ik moet maar niet fok mijn naai en dan nog aangaan dan nou. Ja, size. Ja. Size man. Dat is van die paak af man. Van die boys is paak af. Poot Elizabeth af man. Chickie. Fuck jullie man.